bos. Wenn het koning het en zijn lakai is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Ja. Poeh, jongen. Dat is wel een hele goeie setje, hekje. Jakkes. Wacht eens eventjes. Wat nou weer? Ik mag doen nee dat grutte feest. Zo Harry der wel ontocht, ha? Kies voor. Zoals dat is als oos. Weet je van net? Zeg, Harry? Ja? Hast al mijn feestelijke kleding al, kleerlijn? Voor het feestjoen bij Koningskiep? Ja, wist heb ik dat al. Eens even zien, verhier ik het ekkelwer. Hier ga ik een feestelijk truiken. Op. Oh ja, grapke. Nou, ziek je maar even wat moois van me uit, hè? Ik zit zelf te denken aan een glanzende, mooie, schitterende, zilveren cape. Ja. Nee, een zilveren cape. Vol bij glitters. Ja, dat klinkt alweer wel prachtig. Ja. Maar hij je wel zo'n mooie, skitterende, zilveren cape mooi glitters? Nou, dat geeft toch gewoon even van mij uitzieken, hè? Ik zal even een potje skaak winnen. Ja wist. Eens even zien. Dit, nee, snotterage. Daar komt er weer. Zo, nu had ik toch een set betocht. Ik ben benijd. Zo. Trouwens, jong, dan toch ik een prachtige, glanzende cape aan, vol met glitters. Glitters? Dat is van Famkes. Van Famkes? Hoe dat zo? Nou, dat is gewoon zo. Oh? Ja, wie is dat nou? Van Famkes? Ja. Ja, dan moet ik het toch even bij Harry oorhaaien. Wat hebben we hier? Een oude broek? Nee. Een blouse? Oh, nee. Ja. Zus Harry? Ja? Een zilveren cape met glitters. Is dat alleen van Famkes? Van Famkes? Ja. Hoe dat zo? Nou, dat zei het hikje. Ik vind glitters gewoon wel heel feestelijk. Ja. Ja. Nou, maar om er wis van te wezen, kies ik toch maar wat oors, hè? Oh. Want ja, ik ben geen Famke, hè. Ik ben een mannenhert. Ja. Dat is hè. Wacht eens even. Ja, ik heb volgens mij nog wel een mooie roze cape met bloemkes. Oh. Een roze cape met bloemkes. Ja, dat klinkt wel heel feestelijk, ja. Ja, wist. Ja, dat is goed, hè. Zie je die maar op. Ja. Ja, even zien. Ben benijd wat Harry zijn had. Dat is echt kleer.
Harry, die ziet het nou om een roze cape met blomkes. Ik van Famkes. Ek vervankes. Ja, Maar hokker kleur met een monneherton wol om ha. zwart of bruin. Zwart of bruin. Tada! Krik me rot. Sis, Harry, Ja, Hikje zei dat dit ek vervankes is. maar dat is toch net eerlijk? Waarom mij je famkes wel alle soorten kleuren aan ha? Ja, wat bepaalt dat eens? Nou ja. Oh. Sis, of zo Hikje misschien een beetje jaloers wezen, hè? Snottergaasje, ja wis. Sisse, hikje, Ja. was toch zelfs ooit deze mooie roze cape aan ha? Oh ja, best wel. Ja, Ja, ja. toch dik al, ja. Wat ook nou? Zeg, Oh, een mooie roze blom van Hikje mooi. en een mooie roze cape van de koning. Sa. Oh ja. Tja, schitterend. Ja, schitterend.